Collega's van Reitsma organiseren de tocht voor Euke en tsjin alcohol in het verkeer. Een groep van dik 50 mensen rint van het Cambuurstadion naar het plak dat Liouter Vretejoen bij een verkeersongeluk om het lidden kwam. Reitsma zijn dochter, Annemieke, fietst op de joen jonken haar heid en rekt het verwoenen dat een 39-jarige Liouter met drank op haar een onriet. In een rolstoel is ze bij de tocht onwezig. Na het lizen van blommen wordt op de Esdoornstritte een moment van stilte houden. De 56-jarige Euke Reitsma wordt morgen in besletten kring te hoofd gebracht.